Ich bin so kreuz, dat ik in Schoutfurt bin. Die steht nog immer touwig goed. 2 jaar geleden hebben we ons Piet Giesmers en Elriksmedaille ontvangen in de Bieshof. Dik verdiend, ja, daar moet best wel naar boven komen, Frans. Ja, dit is toch geen geheim, hè. Frans, leuk dat ze er best. En hij gaat eventjes wat stemming maken, het publiek opwarmen. Ja, dat hopen we van toch. Ja, zeker, Frans, ons kennen en een nog beter kent dan ik. Tuurlijk. Zeggen. En ik ben er bijzonder trots op dat ik heen met die geweldige vereniging, de Schoutfurt, hoe ik die geweldige medaille van het maken ontvangen, hoe ik bijzonder trots op ben. In Maastricht heb ik dat nooit gekregen, dus kom er maar nog geleden op, en die heb ik altijd toe. En hij heeft zelfs een zettelbom gehad, dat werkte nog. Ja, dat zei dat persoon meneer Verkosten in Ierenhal. Zullen we maar beginnen? Ja, zeker, Frans. Zetten we. Succes! Helemaal zijn handen. Oh. Dames en heren, pak je onder de weg om een liedje dat hè. Van links naar de linker! Kom op! La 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 la. Luister! Niks op de rug van die zeker. Kom je niet meer zo lang met je om mij het beste. Hij doet het leven. Kennen zoveel dat doet gelijken. Leeft het leven met dunne laag. Wat veel goed feesten. Ja, tot dingen daarna. Allee, over! En waarom doe van niks? Rechts, links zou het feestje beginnen. En waarom doe van niks? Rechts, links, overal dat innen. Bewegen! Want veel goed door en het is zo in. Hij in de kroeg of op het punt.